Meienoor had nog zo'n 400 cannabisverslaafden in Friesland, helpt zich bij Verslavingszorg Noord-Nederland. Uit onderzoek blijkt dat vooral jongeren onder de 23 jaar hield dit vaker een jointje opsteken. Desastreus vindt de Verslavingszorg. Want het hippiebeeld dat het genotsmiddel minder skelijk is als bij gelieks een glas alcohol, is nevens onderzoeker Frank Broek achterhellen. De eerste verklaring is dat cannabis van nu niet meer de cannabis is van vroeger. Ik bedoel daarmee vooral de nederwiet. In de nederwiet is qua samenstelling veranderd, waardoor mensen sneller in de problemen raken wanneer ze de nederwiet gaan gebruiken. Probleem is dat de sterkte van de wiet bij de verkoop net bekend is. Verslavingszorg Noord-Nederland wil dat het THC-gehalte op het product vermeld wordt. Als je bij een slijter komt, dan weet je precies wat je koopt. Op elke fles staat precies aangegeven wat het percentage alcohol is. Als je een koffieshop binnenkomt, dan weet je niet precies wat je koopt. Je koopt nederwiet, maar je weet niet wat de samenstelling is. En dat zou ik veel duidelijker willen hebben. De coffeeshops willen in principe wel meewerken, maar kunnen dat net omdat de meeste handel illegaal is en dus net registreerd wordt in. De beroemde achterdeur, dus de inkoop, dat onttrekt zich geheel laat maar zeggen, aan de waarneming. En zo moeten we wel werken. En dat maakt het gewoon moeilijk ook om laat maar zeggen, goed te kunnen testen. Het is een plant, het is organisch en dat wil zeggen dat er in een partij nogal verschillen kunnen zitten. Dus dat de ene plant in de partij 12% is en de andere plant is 15%. Wat moet ik dan op het kaartje gaan zetten voor de consument? De Verslavingszorg zoekt graag zien dat cannabis tenij op de lijst van harddrugs komt te staan. En dus ook in coffeeshops net meer verkocht worden in. Nevens de branche zelfs wordt de ellende dan alleen maar grutter. Als bijvoorbeeld de 15% die de commissie Garretsen heeft voorgesteld ook, als die wordt ingevoerd, dan zul je zien dat voor bepaalde cannabisproducten dus ook een illegale straathandel ontstaat. En de straatdealers zullen de regering dankbaar zijn met dit soort maatregelen.